Venijnig gebroed! Easy is het om te lijken pikken, dead easy, maar hey Jean-Marie, hij maakt mij depressief. Uw encycliek moet uit de kerk gekieperd en eruit gesodemieterd. Hij hebt verbrot onze taal en met uw marginale smoel en nerveus gebral, uw getakelde toeters en bellen, ballonnen en choucrouten met crotonnen, uw idioticon, horizontaal of frasquillon of uw whatever bataljon vol rijmen en leggings. Niet over uw benen, maar in uw brein tussen uw woorden en over uw haspels uit uw neus en andere ingewanden waar dat je best uitblijft. Daar heb gij gezworven en vertoefd of zomaar wat tegen negers gemoefd die moeft en zitten muffen en stinken de doemp uit uw kop door een scheet laten aanvinken, aankruisen en daarna door de dokter laten opkuisen. Eerst in uw god tegen 5 cent of 5 ternijs, whatever maakte gij ons wijs. Jean-Marie. Jean-Marie, uw waakvlam hebben ze samen met uw krikkemikken en uw krakkemakken en uw patattenzakken door de police op een voedselbon geflikkerd. Je voedselbon was niet bon ton, je voedselbon was bij de army now. We're in the army now. Oh, oh. Not of lovers, the army of lovers, but of zeekzakken en des heils, die je voedselbon, die door het strot van uw maag steen en been klaagt en uw maat tegen uw scheenbeen had aangejaagd. Man Jean-Marie gezaagd, lik het been op stuk, alles kapot, tegen de hemel heb gij aangeschot. En zo hard eraan tegen tinkel belt en tegen getuttel belt, en reverse, tegen draads en tegen voets en tegen whatever je goed ziet toetst, of getielemans en geautobost en verbaal gemegalomans en u daarna er weer uitgezwanst. Zo woude gij Jean-Marie. Man, Jean-Marie, konde gij kankeren! En dat werkwoord diep in de diepest voegen en up en down vervoegen. Ik kanker, jij kanker, hij kanker, wij kanker, maar vooral hij een wanker. Hij klaagt niet steen en been, maar mortel en worzelementen. Uw been van steen en been klaagt weer al centen in plaats van procenten. En de vordering staat van de werken, om u iets te doen aan uw broekventen en losse accijnzen te vorderen op en vanaf uw losstaande vijzen. Jean-Marie Klootzak, van welk dorp zeide gij, waarde gij, van welk dorp waarde gij? Ik van het kerkhof, zeide wel zeker, of is uw brein op verlof? Jean-Marie, uw brein, uw bobijn was helemaal, gans geen engelenrefijn, dat weten we nu. Uw krachttermen waren geen tam-tam, maar een fopspan. Nee, een fopspeen met 2 paarden en geen één stal. Nee, ga maar in de wei, Black Stallion. Draai maar aan uw krultang of aan uw krulteen. Of nee, kom maar zuipen aan onze golfsteen, want dat vond gij wel erogeen. Niet waar, halve haar, Jean-Marie, subiet, gade gij voor mij aan orbiet. Jean-Marie, hij mentale kannibaal die met uw stoemp, uw knoeft van kop tot teen zijt weggepikt en weggerotst naar Heerenveen. Jean-Marie, als het maar rijmde, zotte P, door een chas en hij weg ermee. Jean-Marie, man, oh mannekes toch, nu ik eraan denk, je gaat echt niet misgestaan met een kuif, Jean-Marie. Dat is gewoon een kuif. Ik had altijd een kuifje in u gezien. Of een beetje toch, of een duizendvloot, of een andere dwangneuroot. Maar nu dat u kivive gemaakt van soep en patatten, nu dat die kivive tegen dek ligt, nu dat die bulldozergozer, die gekakkerlakte evangelische schobbejak, nu dat die neuroot, die choucroutneuker, die verdonse negerzwaan, die crapule d'honneur, yes, decorated met schorrimorrie en schorrimurg tegen dek ligt,
omdat hem droog staat, omdat de nightshop van de grauwzone plat gaat. Nu snap ik waarom, Jean-Marie, waarom dat gij voor mij waart. The one and only Flandrien. Gij had niks, Jean-Marie, maar toch, bracht hij voor mij mentale Imodium die mijn scheiddag oplost in enkele minuten. En daarom, Jean-Marie, mocht hij van mij nu chillen en gelijk welke bokaal op het kerkhof of in een hof. Daar mocht hij rusten. Geniet van uw zwangerschapsverlof.